Zijn jij allemaal weer kijkt naar het knipuisje van Frenske? Als je op de eerste klas zit, dan leren ze ook al tellen. En sommigen leren het nooit. Of die leggen het heel anders uit. Die doen het anders. Ja, Jefke. Jefke hij van die verkens hoor en twee heel goeie wangen. En de beste tijd, hij is een beetje nog goed hangen. Hij liep wat leren betrof, met de anger niet in de pas. En die chef, die zat al voor het derde jaar braaf in de eerste klas. De onderwijzer moest hem altijd alles 3 keer vertellen. Maar hij toch klaargekregen dat het tot 10 kon stellen. De meester en de hele klas riepen les een keer in koor: Allee, Jefke, telt toch naar de 10 in godsnaam door. Maar ze schoten door nou allemaal knoerhard in de lach. Wie je naar de 10, Boer, Dam, Koning, Horst zag.